Dit is wel een grappig verhaal trouwens. Gisteren zat ik gewoon op YouTube te scrollen, even gewoon video kijken, het is laat. Ik zie ineens een stream aanstaan met 3 kijkers of zo. Ik join die stream van de Nederlandse jonge jongens. En ze waren lekker aan het streamen en ik kende mezelf er heel erg in, want ik had vroeger ook YouTube gedaan. En ik zie zo staan, onder in de camera zie ik gewoon staan dat hun doel van donaties €100 was. Dus ze begonnen, jongens, als jullie willen doneren, het zou geweldig zijn. Dus normaal mensen doneren misschien een eurotje of zo en dan wouden ze misschien naar die €100, maar ze was nog 0 gedoneerd. Dus ze waren al 2 uur live of zo. Dus dacht ik, fuck it, ik doneer gewoon die €100. 3 kijkers daar en toen waren ze helemaal hype, bro. Xander, ben jij helemaal de weg kwijt, maat? Bro, dit is crazy, man. Xander doneert gewoon €100 om mij te laten stoppen met mijn baan. Yo, hallo? Bro, ik moet even iets laten weten, man. Je weet wel dat ik de laatste tijd een beetje bezig ben met online en zo, toch? Ja, dat heeft er eigenlijk wel voor gezorgd dat ik nu genoeg geld verdien om te stoppen met mijn baan, man. Ja, en dan bel je mij om 11:50. Ja, Bel je mij even